Voor iemand die veel in het park loopt, weet ik heel weinig van de namen van planten. Maar ik weet toevallig wel dat dit paardenbloemen zijn. Hallo weer allemaal, Dutchies to be. Welkom bij mijn tweede wandeling. En vandaag zijn wij in het park. De eerste wandelvideo van mij was op het strand. En nu zijn we dus in het park. Dus het is op het strand met de prepositie op. Maar het is in het park met in. Ik ben in het park of ik maak een wandeling door het park. Ja, ik wandel door het park. Dus in of door. In de komende video's neem ik jullie dus mee naar plekken buiten waar ik graag loop. Nou, en dit is een parkje. Het is een klein park, een parkje. En misschien weet je al dat als je iets wilt zeggen over iets wat klein is, dan kun je vaak je of tje toevoegen. Dus het park, het grote park of een klein parkje. Het parkje. Alle woorden die eindigen op je krijgen altijd het als lidwoord. Dit gedeelte is verboden voor honden. Ja, in de meeste parken kun je je hond uitlaten, maar soms is het verboden. Dus in dit gedeelte waar ik nu naartoe ga, daar mogen geen honden komen. Wat zien we in dit park? Nou, net als in de eerste video zien we hier heel veel bomen, heel veel planten en heel veel bloemen. En het is midden zomer, dus alles staat in bloei. Dat betekent dat alle bloemen en planten bloeien. Bloeien. Het staat in bloei. Is dit een bij of is dit een wesp? Oh, en een vlinder. Ik zie een vlinder, maar de vlinder is al weg. Ik ga meestal naar het park om hier te lopen. En het parkje, ja, is zo klein dat ik vaak 2 of 3 rondjes loop door het park. Anders sta ik zo weer buiten. Maar soms neem ik een boek mee en ga ik lekker zitten op een bankje of liggen op een kleedje en lezen. En je kan natuurlijk ook picknicken. Neem je eten mee, lekker drinken en een kleedje en ga gezellig picknicken. Hier hebben we water. Dit is een sloot. En een sloot is stilstaand water. Dus het beweegt niet. Het staat stil. Ja, het beweegt natuurlijk wel, maar het stroomt niet heel snel. Bijvoorbeeld een rivier of de zee, dat is stromend water en dit is meer stilstaand. En als een sloot groter is en rond is, dan noem je het een plas of een meer. En als er huizen langs staan, dan is het eerder een gracht, als het een beetje breed is. En er zijn bijvoorbeeld veel grachten in Amsterdam, namelijk 88 prachtige grachten. Kun je dat zeggen? 88 prachtige grachten. En in Den Haag hebben we ook een paar grachten. Ja, normaal zijn er dieren hier in deze sloot. Bijvoorbeeld eenden of zwanen. En natuurlijk zitten er vissen in.
Maar nu zie ik even helemaal niemand. Niks. Voor iemand die veel in het park loopt, weet ik heel weinig van de namen van planten. Maar ik weet toevallig wel dat dit paardenbloemen zijn. Dit zijn wilde bramen. Hier, dit is een bramenstruik. En over een paar weken of 2 maanden zijn deze rijp. En dan kun je ze eten. Lekker. Ik hou van wilde bramen. Wauw, kijk eens hoe hoog dit riet is. Het groeit altijd zo snel. Kijk, met mij ernaast zie je hoe hoog dit riet is. Wat een mooi geluid, hè? Al die vogels. Het is zo rustgevend. En ik vind ook bomen zo ontzettend mooi. Volgens mij zijn dit brandnetels. En die kun je beter niet aanraken, want die branden. Dit is een brug over het water, over de sloot. En daar zien we waterlelies. Ja, maar ik weet niet waar nu de zwanen en de eenden en andere vogels zijn die normaal in het water zitten. Misschien is het te warm. Hebben ze zich verstopt? Hebben ze een koel plekje gevonden ergens? Oh, ik loop nu in de schaduw trouwens. Hier tussen de bomen. Kijk, nu ben ik in de zon. Ja. En als ik verder loop, loop ik weer in de schaduw. Daar is het lekker koel en daar kun je niet zo snel verbranden. En hier hebben we een speeltuin. Dat is de tuin voor de kinderen om te spelen. Ze kunnen glijden van de glijbaan. Ze kunnen schommelen. En is er ook een wipwap waar ze kunnen wippen? Nee, dat niet. Dit is een grasveld. En in het grasveld kun je lekker met je kleedje liggen. Of een boekje lezen. Of picknicken. Nou, en ik ga nog even gezellig hier in mijn eentje lekker op een kleedje zitten. In dit grasveld of op dit grasveld. En dan gaan we nog 4 uitdrukkingen / spreekwoorden, gezegdes leren. Ik heb gekeken of er uitdrukkingen en gezegdes zijn met het woord park. Maar ik kon niks vinden. Maar wat hebben we vandaag gezien? We hebben de sloot gezien en het gras waar ik nu op zit of in zit. En ik ga jullie dus vandaag 2 gezegdes leren met sloot en 2 met gras. Nou, de eerste is: het gras is groener bij de buren. Het gras is groener. Ja, dus dat betekent dat eigenlijk letterlijk dat jouw gras in jouw tuin minder groen is dan het gras in de tuin van de buren. En wat bedoelen ze daarmee? Dat het altijd lijkt alsof dingen bij andere mensen beter zijn. Of makkelijker gaan. Of mooier zijn dan bij jezelf. Maar je weet natuurlijk niet wat voor problemen iemand anders heeft. Dus soms lijkt het gras groener. Het lijkt beter. Maar is het ook zo? De tweede is: er zit een addertje onder het gras. Nou, een adder is een soort van slang. Een kleine slang, een addertje. En die verstoppen zich waarschijnlijk dus in het gras. Dus dit betekent eigenlijk dat er een verborgen risico is. Het addertje verwijst naar het risico dat zich verstopt. Dat is verborgen. Bijvoorbeeld als je iets wilt kopen en het lijkt heel goedkoop,
dan kan er soms een addertje onder het gras zitten. Dat je later opeens veel meer moet betalen voor iets anders. Dan met sloot nog 2. We hebben de uitdrukking in 7 sloten tegelijk lopen. En soms is het in 2 sloten. Nou, in 2 sloten, in 7 sloten. Het betekent dat je onvoorzichtig doet en niet uitkijkt en in allemaal benarde situaties terechtkomt. En als laatste, oude koeien uit de sloot halen. Ja, dus oude koeien uit de sloot halen. Letterlijk zou dit zijn. Maar figuurlijk betekent het dat je over iets gaat praten wat al heel lang geleden is gebeurd. Dat je al eigenlijk bijna was vergeten, maar wat wel pijnlijk is. En dit doen mensen vaak als ze ruzie hebben. Dan gaan ze opeens oude koeien uit de sloot halen. Dus zeggen, ja, maar jij deed ooit een keer dit. Of je hebt ooit dat gedaan. Of bla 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 bla. Nou, laat die koeien maar lekker in de sloot, want niemand heeft er iets aan. Het is al in het verleden. Dus je kan beter zand erover doen. Die hebben we in de vorige video geleerd. Zand erover betekent juist, oké, we gaan het vergeten en ik vergeef je en we hebben het er nooit meer over. En het tegenovergestelde is dus oude koeien uit de sloot halen. Over iets praten van vroeger wat vervelend was en wat je liever voor altijd vergeet. Ja, niemand houdt ervan als je oude koeien uit de sloot haalt. Dus laat die maar lekker liggen. En ik ga hier lekker liggen. Zo, ik zie jullie niet meer. Ik zie alleen de zon. En zoals ik dus al zei, ik ga vaker wandelvideo's voor jullie opnemen. En trouwens, bij al deze video's maak ik voor mijn patrons flashcards. Dus als jij een patron bent en je wilt graag flashcards hebben van het vocabulaire over de thema's die ik behandel in de wandelvideo's, check dan even de link in de beschrijving. En dan kun je toegang krijgen tot Quizlet en tot die flashcards. Nou, lieve Dutchies to be, ik ga nog even hier in het gras liggen en relaxen en van het zonnetje genieten. Ik wens jullie ook allemaal een heel mooie dag natuurlijk. Abonneer je op dit kanaal als je dat nog niet had gedaan. En geef ook een duimpje omhoog, deze video, als je hem leuk vond. Dank je wel. En ik zie jullie heel snel in de volgende video.